Welkom. Herken je dit? Herken je het? Dit is Nederlands schaatsweer. Waar wel de podcast over hardlopen. Dus welkom. Ik dacht even aan een originele introductie. Ik heb zojuist geschaatst, althans ik ben er aan het schaatsen als je merkt. En dit is typisch zo'n ding van, dit doe ik veel te weinig. Dit is echt zo jammer, want schaatsen is zo verschrikkelijk mooi. Echt, ik ken weinig sporten. Inclusief hardlopen. Hardlopen is minder leuk dan schaatsen wat dit betreft. En dit zal natuurlijk vijanden geven. Dit geeft vijanden. Maar toch, daar komt ie. Schaatsers zijn leuker onder elkaar. Als je zeg maar een wedstrijdje loopt of schaatst, dan vind ik de sfeer bij schaatsers nog net wat gemoedelijker. Kijk, voor de rest is het natuurlijk gewoon een rotsport, hè? Dus je kan het bijna nooit doen. Je moet dat ijs hebben, het is koud. Maar de sfeer is echt, echt absurd mooi. En ik hou echt van schaatsen. Ik hou van de sport, ik hou van het ijs, ik hou van de kou. En alle mensen. Nou goed, laten we niet klef maken. Nee, we schaatsen echt zo mooi. Goed. Hij heeft eigenlijk heel veel verbindingen met hardlopen. Ook al roepen ook veel mensen natuurlijk dat het heel veel met fietsen te maken heeft. Je ziet ook heel veel schaatsers die heel goed zijn in fietsen. En vice versa. Wat ik ook eens voor hardlopen wil doen. Gewoon, zeg maar, je moet een conditie hebben, doorzettingsvermogen, af en toe door de taaie stukjes heen willen, durven en kunnen bijten. Als het even tegen zit, en dat is bij schaatsen echt wel regelmatig. Maar soms heb je gewoon echt de slag niet te pakken. En schaatsen is super technisch. Ja, en dan moet je het ook doorzetten. En dat doorzettingsvermogen, dat is iets wat je bij hardlopen natuurlijk nog veel harder nodig hebt. Want iedereen kent wel het gevoel dat hij even helemaal geen zin heeft. Maar dan toch gaat, en dan gaat het volgens ook nog niet lekker. Dan denk je, ja, wat doe ik hier? Waar ben ik mee bezig? En dan als je ook nog een loopje hebt met wind tegen, regen, of dat je een beetje heuvel oploopt. Ja, waarschijnlijk heb je het gevoel wel, maar dat is echt verschrikkelijk. Nou, niet verschrikkelijk, maar dan is het echt gewoon, ja, dan weet je gewoon, hé, ik ben nu aan het bouwen. Om dadelijk gewoon, als het wel helemaal goed gaat, dan ga ik echt knallen. Dan ga ik echt nog beter. En nu ben ik, zeg maar, ja, op die mindere momenten ben je in mijn ogen het meest aan het bouwen aan je hardloopcarrière. Als je er al over mag spreken, maar dan het is gewoon super mooi. Nou, voor de rest loopnieuws. Ja, een hoop nieuwe hardloopschoenen die op hardlopen staan. Dus ik heb 3 paar schoenen getest. Meest enthousiast, ja. Als ik alles op een rij zet, dan blijf ik toch wel heel erg fan van de Essex Nimbus. Dat roep ik nou denk ik misschien al een jaar of 5 of misschien al langer. Steeds weer. Ja, misschien te duur. Ja, ik denk wel te duur. Net als zeg maar eigenlijk een Volkswagen auto te duur is als je het vergelijkt met de Skoda. Maar wel erg, erg goed. En een allemans vriend, een goede hardloopschoen. Maar goed, natuurlijk niks zo persoonlijk als een hardloopschoen. Maar toch, hè, dan hoor ik er echt zoveel mensen in ieder geval, ja, positief over. Ik hoor er echt niemand negatief over, behalve dan over de hoge prijs. Wat natuurlijk wel deels terecht is. Dan de bespaartip van de week. Laten we maar gewoon doen. Mocht nou 1 schoen jou de adviseren. Sorry, het is koud. Oké, anekdote. Als het koud is, dan wordt je hele gezicht koud. En hebben best veel mensen, man, sorry. Dan hebben best veel mensen last dat ze niet meer zo goed hun kin kunnen bewegen, hun kaak. En de kaak heb je eigenlijk nodig om het praten, voor het praten. Oh, ik ga de podcast afronden, want dat wordt niet echt goed. De bespaartip van de week, daar eindigen we gewoon mee. Een beetje tricky, maar goed. Als geld echt een issue is, koop een model eerder. Dus hè, wordt jou geadviseerd, de Essex Nimbus 365. Ga dan eens kijken naar de Essex Nimbus 364. Je begrijpt wel, hè? 1 nummertje minder is vaak exact dezelfde schoen. Het grootste verschil is vaak de kleur.
Natuurlijk zijn er heel veel verschillen volgens de fabrikant. Over materialen, heel cup. En ook nog veel meer technische dingetjes. Maar feitelijk zijn het natuurlijk allemaal echt hele kleine details. Dus dat is het zwaartje van de week. Het praten wordt minder, dus we ronden hem af. Loop ze. En de volgende week weer lekker aan het hardlopen. Dan hoor je mij weer in de podcast. Succes!